En ik hou altijd een gruwelijke hekel aan dictéshoorn. Dus daar ben je nou het slachtoffer van. Ik lees dus één keer volslijn voor. 2 schreeuwers uit het noorden. Verwet is een liedsdorp aan het waard. Dat een van Friesland zijn grootste schreeuwers hikke en tijn is. Hoe mooi of er schreeuwen koe, hebben we een pleeg voor alle meesten die het graag geef en consequent staverje. Ik heb het vanzelfs over het bette plak van Trinus Riemersma. De schreeuwer die een eigen verhaal bouwde. In letters, in woorden en in verhalen. Maar voor een heel skoft ook in eigen regels. Boire, verboel, gwodje, skient me, mixematoze en jest. Hij zet het osabriek op papier. Zien we hier ze van schreeuwen is wel een eenmans stavering neemt. En wat zou het mooi wezen van Jim al jaar om op eigen mannenboer te bedenken hoe het je schreeuwen maaien. Heel democratisch. Alle deelnemers winnaar van dit dicté. Else Guarre wordt een voorschrift. Trinus, zijn grote invloed, zie het net in de regels, maar in het omdenken dat zijn werk kregen. Elke publicatie kreeg een heiger op. Elk boekje joeg een soort argwage. En elke nie een oeremes, want er zie het te volle seks zien. Of krijgt te min. Het wie blasfemisch. Of het wie zo dreig als Psalm 119. Heel oors is het werk ontvangen van Simke Kloosterman van Twiesel. Een vrouw van Kwiesekwansje. Een grut paadslochter in uw taalgebied. De jonge diet een eeuw te bek de schreeuwster van de eerste volslijn Frieske roman waard. 2 bondels van Kloosterman haar werk kregen het woord gielgwodde in het titel. Dat is het bergplak dat in een fruitdel lezen kan om riepwoorden te litten. Zij zag haar proza dus als een soort van oefte. En men kan zelfs echt goed wat zinten in de giel geworden hebben. En dat wie nou echt het geval met Kloosterman. Ja, hoefde net in wat te ontfietmanjen. Of sloeg slim een oor wat al te gnopjen. Nee, Tom Kroet genoeg. Weet je hem er nog? Nog 2 zinnen. Het valt wel taai, hè? Het valt echt wel taai. Wij kennen Kloosterman vanzelfs vooral van haar bennenboeken. Meerkes. Ik neem even een slokje water. Meerkes, teltjes of, maar een gewoon woord, verhaaltjes. Die al heel gauw zwierd binnen en goed te vertarren. Oefte heen. Mijn boodschap joert is wat zinstriedig, want ik zou zeggen, lees die boeken. Van Trinus en van Simke. Van al die oren ek. Maar daar zul je net beter van staverje. Het smiet vooral betierzing op. Want staverje, dat is in alle tijden oors. Nou, dit is het verhaal. Hier gaan we. Dus ik lees eerst de zin voor en dan in stukjes en dan nog een keer de zin. En dan hopelijk kun je maar bijhouden. En ik denk dat het wel goed komt. Geen ik echt te vlug. Zeg het dan even. Stek even die hoorn op of zo. Ik denk dat ik dat wel sjog. Dus dat komt goed dan. Hoest net voort erin of zo. We nemen het hier. 2 schreeuwers uit het noorden. Dat is de titel. Ien.
ja, ik ga goede instructies gewoon en mij vertelt, mag net praten als mensen schreeuwen. Dus dat beziek ik net, dat is heel dreig. Dat wil ik wel zelfs. 1. Verwet is een liedsdwarp aan het waard dat een van Friesland zijn grootste schreeuwers, Hikke en Tijn is. Hoe mooi of er schreeuwen koe, hij wie een pleeg voor alle mensen die het graag geef en consequent staverje. Verwet is een liedsdwarp aan het waard. Dat een van Friesland zijn grootste schreeuwers. Dat een van Friesland zijn grootste schreeuwers. Hikke en Tijn is. Hij had mij schreeuwen de eerste keer, dus dat is wel kleren, denk ik. Hoe mooi of er schreeuwen koe. Hoe mooi of er schreeuwen koe. Hij wie een pleeg voor alle mensen. Die het graag geef en consequent staverje. Hij wie een pleeg voor alle mensen die het graag geef en consequent staverje. Ik spreek het nou al verkeerd uit, hè? Ja. Dat ga ik in de gaten, meid. Dit is het Friesk. Ja. En consequent staverje. Dan denk je dat het mis. Ik lees het nog één keer voor. Verwet is een... even tussendoor. Je moet er dus opschrijven wat ik zei. Dat is het wichtigste. Hè? Dus het is een dicté. Ik dicteer. Dus schrijf dat vooral op. Verwet. Ik zie naar de jury nog even, want dat zei ze goed, zei. Verwet is een liedsdwarp aan het waard dat een van Friesland zijn grootste schreeuwers, Hikke en Tijn is. Hoe mooi of er schreeuwen koe, hij wie een pleeg voor alle mensen die het graag geef en consequent staverje. Twa. Ik hou het vanzelfs over het bettenplak van Trinus Riemersma, de schreeuwer die een eigen vrouw bouwde in letters, in woorden en in verhalen, maar voor een heel skoft ek in eigen regels. Boarre, verboelgwodje, skient me, mixematoze en jest, hij zet het osabriek op papier. Daar komt er. Ik hou het vanzelfs over het bettenplak
van Trines Riemersma. De schreeuwer die een eigen wraad bouwde. De schreeuwer die een eigen wraad bouwde, in letters, in woorden en in verhalen. Maar en in verhalen. In letters, in woorden en in verhalen. Maar voor een heel skoft, ek in eigen regels. Maar voor een heel skoft, ek in eigen regels. In letters, in woorden en in verhalen. Maar voor een heel skoft, ek in eigen regels. Nou komt er. Sorry. En je moet het geef staveren, dus net zo Trine is dat die. Dus zo slim is het weer net. Boarre, verboel, gwodje, skient me, boarre, verboel, gwodje, skient me, boarre, verboel, gwodje, skient me, mixomatose en jest. Mixomatose en jest. Hij zette het osabriek op papier. Ik herhaal het laatste stukje even. Boarre, verboel, gwodje, skient me, mixomatose en jest. Hij zet het osabriek op papier. Dan de hele tweede stukje. Ik hou het vanzelfs over het beddenplak van Trines Riemersma. De schreeuwer die een eigen wraad bouwde, in letters, in woorden en in verhalen. Maar voor een heel skoft, ek in eigen regels. Boarre, verboelgwodje, skient me, mixomatose en jest. Hij zet het osabriek op papier. Treien. Zien wie ze van schreeuwen is wel een eenmansstavering neemt. En wat zou het mooi wezen van Jim alle jaren. Om op eigen mannenboert te bedenken hoe je schreeuwen maaien. Heel democratisch. Alle deelnemers winnaar van dit dicté. Elke guarre wordt een vastschrift. Daar gingen we. Zien wie ze van schreeuwen? Zien wie ze van schreeuwen? Is wel een eenmansstavering neemt. Zien wie ze van schreeuwen? Is wel een eenmansstavering neemt.
En wat zou het mooi wezen? Zijn wijze van schreeuwen is wel een eenmansstavering neemt. En wat zou het mooi wezen? Voor jimme alle jaren. En wat zou het mooi wezen? Voor jimme alle jaren. Om op eigen mannenboert te betinken. Voor jimme alle jaren. Om op eigen mannenboert te betinken. Om op eigen mannenboert te betinken hoe je schreeuwen maaien. Hoe je schreeuwen maaien. Om op eigen mannenboert te betinken hoe je schreeuwen maaien. Heel democratisch. Heel democratisch. Alle deelnemers winnaar van dit dicté. En ik ga daar een uitroepteken. Alle deelnemers winnaar van dit dicté. En dan zou wat mijn favoriete woord in dit dicté. Elke guarre wordt een voorschrift. Elke guarre wordt een voorschrift. Ik lees nog één keer voor. Zijn wijze van schreeuwen is wel een eenmansstavering neemt. En wat zou het mooi wezen, van jimmel jaren, om op eigen mannenboert te betinken hoe je schreeuwen maaien. Heel democratisch. Alle deelnemers winnaar van dit dicté. Elke guarre wordt een voorschrift. Nog één keer Trines. Zin fjouwer. Of stikje fjouwer rijst. Trines zijn grote invloed zie het net in de regels, maar in het omdenken dat zijn werk krijgen. Elke publicatie krijgen joeg hij erop. Elk boekje joeg een soort argewaasje. En elke een oeremis. Want er zie het te volle seks in. Of krijgt te min. Het wie blasfemisch of het wie zo dreig als Psalm 119. Trines zijn grote invloed zie het net in de regels. Trines zijn grote invloed zie het net in de regels. Maar in het omdenken dat zijn werk krijgen. Trines zijn grote invloed zie het net in de regels. Maar in het omdenken dat zijn werk krijgen. Elke publicatie krijgen joeg hij erop. Elke publicatie krijgen joeg hij erop. Elk boekje joeg een soort argewaasje.
elke publicatie krijgt joeg hij erop. Elk boekje joeg een soort argewaasje. En elke nien oereem is. Elk boekje joeg een soort argewaasje. En elke nien oereem is. Want er zit te volle seks in. En elke nien oereem is. Want er zit te volle seks in. Of krijgt te min. Want er zit te volle seks in. Of krijgt te min. Het wie blasfemisch. Het wie blasfemisch. Blasfemisch. Het wie blasfemisch. Want er zie het te volle seks in. Of krijgt te min. Het wie blasfemisch. Of het wie zo dreig als Psalm 119. Ik denk dat het een regel is. Mag ik dat zeggen, Pieter? Het is al zijn hier, maar de vraag is of ze dat voluit schreeuwen matten of net. Nou, ze scoort al hier over nee, dus nee, dat is een cijfers. Zo doen ze dat in het kerken. Zetten ze dat op zo'n boertje. 119. Dat is net een soort naar het kerken geweest, denk ik. Ja, ik verhel je even het laatste stukje. Want er zie het te volle seks in. Of krijgt te min. Het wie blasfemisch. Of het wie zo dreig als Psalm 119. Ik lees het nog één keer helemaal voor. Dit is Sint Fjouwer. Trines zijn grote invloed zie het net in de regels, maar in het omdenken dat ze werk krijgen. Elke publicatie krijgt joeg hij erop. Elk boekje joeg een soort argewaasje. En elke niet een oereem is. Want er zie je te volle seks in. Of krijgt te min. Het wie blasfemisch. Of het wie zo dreig als Psalm 119. Ja, en ik breek heel even in. Psalm 119, dat mij dus in cijfers. Dat hoor je net voluit te scrollen. Je mag even de pen lezen. Dus je kan even naar het huis komen of de hoen even in de tuin letten. Ik ga even de cel in. Ik verneem de spanning hier. Ik zal even zeggen. Hier dan Outner. Zie je bij de graaf? Ja. Wat zit jou hiervan? Nou, dit is mooi, geen Friesk. Dat wel. Maar mooie dreigen woorden erin. Maar jou zit er nou naast de binnen van Varechtier. Je mag niet spreken, hè? Ja, je hebt haarpapier bij mezelf. Ja, daar ben ik al een beetje bang voor. Ik zal je even zeggen, Otto Veenstra, raadslid gemeente Kaarspelen. Dit is wat oors als een groot evenement organiseren in Zeruzem, Veenstra. Ja, maar dat doen we gewoon in Fries, ja, verder. Dus dat is wat hetzelfde. Maar het is pittig, ja. Ik zeg hier en daar wat kraskes en wat... Nou, ik hier vooral eens jongen die schreeuwen Trines Riemersma en die boeken, maar daar zit een productie natuurlijk en die mag ik even opzieken hier morgen. Maar voor de rest... Dat zoek zeker even aan. Ja. Of de men vanzelf, hè, zei je. Dus dat. Ik maak even een verdiepje, maar het is wel interessant. Prachtig. We rennen even verder. Hier zit burgemeester Johannes Kramer, gemeente vanuit Friesland. Dan ben ik wel benieuwd, zit hij jou echt van jezelf of vertegenwoordiger van de gemeente Noord-Friesland? Nou, dat laatste net, want er ben ik nog mensen uit Noord eerst dit jaar ik binnen. Dus die houden mij de eer van uw gemeente heeg, hoop ik. En wat vinden jou ontnota van de tekst? Nou, heel aardig. Het is toch mooi dat Trines Riemersma hier even sabatof, dat ik Simke Kloosterman. Ja, het was schreeuwers uit de regio en ja, altijd omwantrunnen om die boeken weer eens op te zieken. Ja, en de Rede Barre, dat is wel een dreigboek, vooral van die stavering. Dat, ik maak er nog heel tijd doorheen een wrakselie, dus dat mag maar weer eens oppakt worden. Maar dit jouwt wel wat in motivatie om dat te doen, denk ik. Ja, want de Friese literatuur is heel nieuwsgierig en ja, ben prachtige boeken. En nou, die verdien ik om lezen te vinden. Prachtig. En ik kent haast net later. Hiernaast wethouder Tippe Brinkman kreeg van het filmpje gemeente Kaarspelen.
Wat is jouw oordeel nota over de tekst? Ja, blasfemisch, hè? Ja, maar ik zeg ook dat maar die rottige D's en T's, dat had ik in het Nederlands nog nooit snapt en dat zeg je nou weer mij. Die woorden, dat God op zich nog wel, maar wat mijn woord, mijn D of mijn DT, dat weet ik net, zeg ik nooit leren. Nou ja, voor de rest, ja, ik zal wel zien wat voor gewaar dat dit wordt. En jou hier een woordpiek al verkeerd schreeuwen in het filmpje, dus ik weet net wat dat zei. Nou ja, dat je net zo volle verstaan had. Nou, ik denk dat dat wel wat afvallen zal. Nog even de jury, wat denk je met de nota? Wie hoeven net te schreeuwen? Dus wie gaat straks maar eens even zien hoe dat beteert. We zijn heel benieuwd. Ben je hem de kleervaar? Ben je hem de thuis echt kleervaar? Dan gaan we nog verder. Maar het tweede gedeelte van het Fries dicté. Succes! Ja, het is wat te lang misschien. Hè? Misschien had al een papiertje erbij. Of gewoon meestal misschien wel. Dus... Sorry. Ik wil nog wel even zeggen. De Rea de Boarre is omstaveren. Hè? Dus er is nou een boek in de Joerdijkse stavering. Dus dat is goed te lezen. Maar verder, en ik wil echt zeggen, als dat in het eerste Friese boek wordt, pak dan even een oorboek. Want het is misschien wel het beste boek schreeuwen in het Nederlandse taalgebied, zeg ik altijd. En dat denk ik echt. Dat is echt heel hoog niveau. Nou, dat wie Trines Riemersma, gaan we nou naar Simke Kloosterman. Heel oors is het werk ontvangen van Simke Kloosterman van Twiesel. Een vrouw van Kwieze Kwansje. Een grut paadsljochter in uw taalgebied. De jinge diet een eeuw te bek de schreeuwster van de eerste volslijn Frieske roman waard. Heel oors is het werk ontvangen heel oors is het werk ontvangen van Simke Kloosterman van Twiesel. Heel oors is het werk ontvangen van Simke Kloosterman van Twiesel. Een vrouw van Kwieze Kwansje. Een vrouw van Kwieze Kwansje. Een grut paadsljochter in uw taalgebied. Een vrouw van Kwieze Kwansje. Een grut paadsljochter in uw taalgebied. Een vrouw van Kwieze Kwansje, een grut paadsljochter in uw taalgebied. De jinge diet een eeuw te bek de schreeuwster. Dit ook correct even anders. De jinge diet een eeuw te bek. De jinge diet een eeuw te bek de schreeuwster van de eerste volslijn Frieske roman waard. De jinge diet een eeuw te bek de schreeuwster van de eerste volslijn Frieske roman waard. De jinge diet een eeuw te bek de schreeuwster van de eerste volslijn Frieske roman waard. Heel oors is het werk ontvangen van Simke Kloosterman van Twiesel. Een vrouw van Kwieze Kwansje. Een grut paadsljochter in uw taalgebied. De jinge diet een eeuw te bek de schreeuwster van de eerste volslijn Frieske roman waard.
Hij je het? Moet ik het nog eens weer heljen? Nee, de scroll nog 1 of 2 mensen. Ja, dan gingen we naar 6. 2 bondels van Kloosterman haar werk. 2 bondels van Kloosterman haar werk. 2 bondels van Kloosterman haar werk kregen het woord giel geworden in het titel. 2 bondels van Kloosterman haar werk kregen het woord giel geworden in het titel. Dat is het bergplak. Dat is het bergplak dat in mijn fruitdel lezen kan. Dat is het bergplak dat in mijn fruitdel lezen kan. Om het riep worden te letten. Dat is het bergplak dat in mijn fruitdel lezen kan om het riep worden te letten. Zij zag haar proza. Zij zag haar proza. Dus als een soort van oefte. Zij zag haar proza dus als een soort... Nou, dit spreekt dos even nog uit. Het spiet me verschrikkelijk, want ik doe het net goed nou. Even opnieuw, dit laatste stukje. Zij zag haar proza dus als een soort van oefte. Oefte. Ja, fruit is dan een heel lelijk Fries woord. En oefte is dan een heel mooi Fries woord. Even op het laatste stukje. Zij zag haar proza dus als een soort van oefte. De hele zin nog 1 keer. 6. 2 bondels van Kloosterman haar werk kregen het woord giel geworden in de titel. Dat is het bergplak dat in mijn fruitdel lezen kan, om het riep worden te letten. Zij zag haar proza dus als een soort van oefte. In titel. Zei ik de titel? Ja, sorry. Het is ik doe mijn best. Maar het is zelfs Twee bondels van Kloosterman haar werk kregen het woord giel geworden in titel. Ken ik verder? Mooi. We zijn er haast, meestal nog 3. Iemand kan vanzelfs goed wat centen in de giel geworden hebben. En dat wie nou echt het geval met Kloosterman. Ja, hoegde net in wat te ontfietmanjen. Of sloeg slim een oor wat aan te knobben. Nee, Tom kroeit genoeg. Ja, want het eind wil ik wel weer uitlezen, ja? Want er zit al... Iemand kan vanzelfs echt goed wat centen. Iemand kan vanzelfs
ek goed wat zinten. Ine giel geworden hebben. Immen kin vanzelfs ek goed wat zinten ine giel geworden hebben. En dat wie nou ek het geval mijn kloosterman. In mijn kind vanzelfs ek goed wat zinten ine giel geworden hebben. En dat wie nou ek het geval mijn kloosterman. En dat wie nou ek het geval mijn kloosterman. Is dat mijn ding? Ja, dan ga ik Google zijn of zo. Ja, ik denk het u zien. Hak een rede kop? Nee, als ik Google zeg, dan begint die telefoon uit hemzelf al die dingen te doen. En dat ik ga een woord zijn wat erop ligt, denk ik. En dan jouwt er antwoord. Dus dan die heel geworden, ja. Maar ik geloof net dat die telefoon weet wat dat is. In mijn kind vanzelfs ek goed wat zinten in de giel geworden hebben. En dat wie nou ek het geval mijn kloosterman. En dat wie nou ek het geval mijn kloosterman. Ja, hoegde net ien wat te ontfietmanjen. Ja, hoegde net ien wat te ontfietmanjen. Ja, hoegde net ien wat te ontfietmanjen. Of sloeg slim een oor wat oor te knobjen. Ja, hoegde net ien wat te ontfietmanjen. Of sloeg slim een oor wat oor te knobjen. Nee, Tom kroeit genoeg. Ja, hoegde net ien wat te ontfietmanjen, of sloeg slim een oor wat oor te knobjen. Nee, Tom kroeit genoeg. Ja, dat Toon net wist wat dat is. Dat is Jilt. Tom kroeit. Tom kroeit, ja. Tom kroeit genoeg. Ja. Ik had de taal net betocht, hè? Ik mag alleen graag lezen. Dat is. Ik zal het maar één keer volslijn voorlezen. Dat is een hele zin. Hè. Immen kan vanzelfs ek goed wat zinten in een giel geworden hebben. En dat wie nou ek het geval mijn kloosterman. Ja, hoegde net ien wat te ontfietmanjen. Of sloeg slim een oor wat oor te knobjen. Nee, Tom kroeit genoeg. Tom kroeit. Mag ik het spellen? Dat mij net denk ik. Hè? Ben we Safir, meesten? 8. Nog 2. Het zit al aardig op. Je bent er haast en je doet het heel goed. Dat, ja. Ik ken wel even taal ontspanning. Ik ben docent geweest op het VMBO. En nou, wat ik daar dan is, ik had één keer denk ik een dicté, want ik was net docent Nederlands. Nou, dat ging heel oors. 8. Wij kennen Kloosterman vanzelfs vooral van haar bennenboeken. Meerkes, Twiljocht, Teltjes
of mij een gewoon word verhaaltjes die het al rille gauw zwierd binnen en goed te vertarren. Oefte hin. Wij kennen kloosterman van Cels. Ik spreek wel wat Grieks uit, denk ik. Hè? Wij kennen kloosterman van Cels. Wij, ja, nou weet ik net meer wat ik zei, maar. Wij kennen Wij kennen kloosterman van Cels. Ik mij nooit weer een dictaat van, altijd staat terug. Wij kennen kloosterman van Cels vooral van haar bennenboeken. Wij kennen kloosterman van Cels vooral van haar bennenboeken. Meerkes, twiljocht teltjes, meerkes, twiljocht teltjes, of mij een gewoon woord, verhaaltjes, meerkes, twiljocht teltjes, of mij een gewoon woord, verhaaltjes, die al rille gauw zwiert binnen. Die al rille gauw zwiert binnen. En goed te vertarren. Meerkes, twiljocht teltjes of mij een gewoon woord, verhaaltjes, die al rille gauw zwiert binnen en goed te vertarren. Oefte hin. Oefte hin. Er zit een vraagteken achter en het muziekje erin te stoppen. Oefte, dat is fruit dat heel zwiert, heel... Nee, dat... Nou ja. Ja. Wij kennen kloosterman van Cels, vooral van haar bennenboeken. Meerkes, twiljocht teltjes of, mij een gewoon woord, verhaaltjes, die al rille gauw zwiert binnen en goed te vertarren. Oefte hin. De laatste zin. Njochen. Mijn boodschap, Joert, is wat tjenstriedig. Want ik zou zeggen, lees die boeken. Van Trines en van Simke. Van al die oren ek. Maar, daar zul je net beter van staverje. Het smiet vooral betierzing op. Want staverje, dat is in alle tijden oors. Mijn boodschap, Joert, is wat tjenstriedig. Mijn boodschap, Joert, is wat tjenstriedig. Want ik zou zeggen, mijn boodschap, Joert, is wat tjenstriedig. Want ik zou zeggen, lees die boeken. Want ik zou zeggen, lees die boeken. Van Trines en van Simke. Van Trines en van Simke.
van al die oren ek. Van Trinus en van Simke. Van al die oren ek. Maar daar zullen je net beter van staverje. Maar daar zullen je net beter van staverje. Het smiet vooral betiezing op. Maar daar zullen je net beter van staverje. Het smiet vooral betiezing op. Want staverje, dat is in alle tieren oors. Maar daar zullen je net beter van staverje. Het smiet vooral betiezing op. Want staverje, dat is in alle tieren oors. Ik lees nog één keer de laatste zin voor. Mijn boodschap Joet is wat tjenstrierig. Want ik zou zeggen, lees die boeken. Van Trinus en van Simke. Van al die oren ek. Maar daar zul je net beter van staverje. Het smiet vooral betiezing op. Want staverje, dat is in alle tieren oors. Dankjewel, echt En fantastisch. Dat bij het eind van dicté. Ik zou eens even een applaus voor... Ja, ik van hemzelf. Arjen Dijkstra, zou je even hier komen wollen? Nou, hak een paar woorden niet, maar het viel jocht teltjes. Voor de meesten thuis die zeggen van, ja, wat betekent dat ijs? Ja, ik kan het tijdens niet eens uitlezen. Ja, Twilight. Ja, hè, dat ben wat spannende spoekenverhaaltjes, ja. Dus dat het ja. Ja, de verhaaltjes waarin dat het net heel natjuster is, maar haast. Het is haast zover. Het mag ook wel echt juster wezen, ja. Dat, Eng en een beetje, ja. prachtig. Nou houden we de spanning hier veel in de zeel. Maar het is vanzelf echt net zo eenvoudig om dit voor te lezen. Nou, de eerste zin ging het wel aardig. De zeel wie ik heel, de meesten konden wat lightje en daar zie je het wel een beetje ontspanning in. Dat is echt, meesten ben echt heel druk dwanden. Hè. Ze bezieken het goed, het dwan. Dus het ging volgens mij wel aardig. Ik kom er wel achter, en dat ga ik heel vaak, je Fries, je eigen Fries, dat is heel bot je eigen taal. Hoe je woorden uitspreken. Als ik met meesten praat, elke niet doet het krijg wat oors. Ik die het oors mij, ja, de meesten hadden papieren nog lezen, maar mij consequent, hè, de ze consequent. Dus het zit wel consequent op mijn papier, maar ik weet net zo goed hoe ik dat uitspreken moet, want ik zei altijd consequent. Nou, en zulke dingen, dat ben, ja. Ja, nou slaagt de vertwijfeling daar, maar ik ken hem thuis zeggen, de jury houdt je wel rekening mee. Dus dat is heel waanzinnig. En ik denk echt, wat je nou zegt, dat, hoe spreek je het uit? Want we hadden een prachtig grote provincie, dus Friesland, maar zoveel verschillende soorten Fries. En dat is denk ik eigenlijk alleen nog maar heel mooi. We zijn hier in de Waarden. Ja, want het wordt Friesk of Friesk of Fries. Onze deputaire Eke Volkers, die zei altijd Fries. Nou, dat zei ze in wat eerst volle meer. Joost is al Friesk, maar een K, orenmeesten zeggen ze Friesk. Zelfs het woord van uw taal, daar hebben we eigenlijk al jaar een beetje uw eigen woord voor. Nou, ik vind dat prachtig en dat is echt schitterend, want daardoor wordt het een leuk ding om over te praten. Ik zie je familie zitten, elke keer als ik thuis zien word, want ik ben wat een professionele Fries. Als ik thuis 20 zees, dan schuur ze me aan en dan denk ik, oh ja, ik ga weer 20 zijn, ik mag 20 zezen, hè, want dat... Zo zeggen ze dat daar. Nou ja, dat is, ik vind het leuk en het is heel bottelijk en het is heel bot van u om dit te doen. Ja, en daarom doen we dit Fries dicté, want je vriendje had me nog zijn, was toen wel goed uitspreken, vorig keer had het verkeerd in. Ik zei het Fries dicté, maar het is het Fries dicté. Dank u wel.
Voor de mensen thuis, hier zullen we nou aan de dictées ophellen om naar te zien. De jury gaat aan in het zwethok, zeggen ze wel. Jou thuis hadden dictées bio, want aansten houden muziek van Marcel Smit, daar praten we zei van mij. Maar dan komt de tekst terug het beeld. En ik wil een paar keer. Dus als je denkt van, ik wil het even nice zien, dat kan aansten. En dan ben je eigenlijk echt wel heel benieuwd wat daaruit komt. Maar dan gaan we nou, hier staat er ook leer. Ik ga er even heen. Marcel Smit, doe wees hier, vargt hier, ik al en nou best er nog. Ja, ik kom hier eigenlijk net meer bij. Nee, ja, applaus voor Marcel. Geweldig. Marcel, dat is de woordsjonger. Wat had dat aan zien? Dat houdt in dat ik dus vestjes in opdracht kreeg van de gemeente. Dus bij gelegenheden als de Lintjesregen of de Slag om Blauw verlaten aanzwaar. Bij de installatie van de nieuwe burgemeester. En af en toe maak ik eens jongen wat er een dicté is in een rietcel. In Skoft wel dan, maar ja. Ja, maar de meeste linken die nou haast wel aan de snert, hè? Dus het is het Skoft, de snert en Marcel Smit. Ja, nou ja, voor wat echt het Fries taalgebied of de Friese spraak uitbreidt, wil die kan beter zitten blijven, want ik begin aan in het West-Trainers. En dat is wel een taalgebied op zich. Kom, stek mij de trein uit de Westerijn, Jood. Ja, die zit er ook in. Hè. Dus, en dat is ook wel nieuwsgierig. Hè. Dat is wel een hele oren uitspraak. Ja, daar hebben we dus correct al over. Het ging er terecht van wij als Twenners in Friesland en hoe de uitspraak is. En daarom houden we dit Fries dicté. We zullen luisteren naar Marcel Smit. Jou thuis kun je gezellig mij luisteren en de tekst lezen. En de mensen hier in de zaal die kunnen snert ophellen en de dictées weer ophellen. Het wordt een goed jelle oren en dan ben we bij jou weer om. Ontazen. Dat is een flesje voor een plakje. Waar ik altijd een boom mee hoog. De vrouw die neemt die de leven. De meeste man zitten in de bouw. We zijn op squallen beginnen. Al betiert mij af nog mes. Nee, ik ga nog nooit in een mooier plakje geweest. Een kiele ding op het spoor, het is een trein. De bakker bakt het bol en nu spaak uit een ween. En go weer dan in weekend in, op zaterdag op snee. Dan ben ik blij dat ik de roer bragen kom. Van de Westerijn. Op het voetballon keert het eruit vaak uit ontdekt. Heel dol als wie een ploegje. Als Harkema op visite gaat. Maar zodra het zeer te strines in de kantine Country Road zien zet, is weer hier het feest en Samara ik belet. Op alle beunwerk, daarin staat een zoen, wat in verliezen is bebouwd. Dan stien daar al in nog hier weinig. En baan de kachels weer op hart. Gerard is de kijker. En zijn fiets had een lekker boom. Volkert is de koos. Je zult denken wat een verstoor. Een giele ding op het spoor, dat is een trein. De bakker bakt het bol en nu spaak uit een ween. En go weer dan in weekend rijden. Op zaterdag op snee. Dan ben ik blijd, hoe de drager komt. Van de Westerijn. Wat je dan nog eens komt. En je ziet je om hier. Neem dan wel zijn binnenhanden. Oostjes bij een oor en op het hier. Kist het ze gek met bedenken, als alles is uit de keer. Auto's, fietsen en boten, waar een karmasnij schelen vreek. In heel Friesland
waar ik ben. Er altijd weer in mijn taaltje kind. Komst u de woord, jongen, de was erheen. Had hem had er in de bos en nooit weer de beste jongen met de trein. Een hele ding op het spoor, het is een trein. De bakker bakt de bol en nu spark uit de ween. En gaan we dan in het weekend rijden, op zaterdag op snee. Dan ben ik geleerd, broer Brakel van de Westerijn. Een hele ding op het spoor, het is een trein. De bakker bakt de bol en nu spark uit de ween. En gaan we dan in het weekend rijden, op zaterdag op snee. Dan ben ik blij, broer Brakel van de Westerijn. Nou mensen thuis, ik weet niet hoe het bij hem is. Hier in de cel, ik zal het je een beetje omschreeuwen, want die had er geen beeld meer bij. Maar hier in de cel ben ze al rond mij lezen met de tekst. En ze scoort jullie wat met de holle. Dus dat is even de vertaalslag naar jou thuis staat. Ik hoop dat het beter gaat in ieder geval. Maar ik zou zeggen, alles draait om de leefde. Dus we smidden maar levensvesten. De wiel leegte, met alleen nog in mijn bed door de tiert. Weer het vallen van het blad, weer stilte. Maar die stilte jou geen rust. Wie aan te lang al in rust. Het is zeldzaam. En als er haast en meer om dingst is te leven. Wat droog als veske voor de klinkt, droog die woorden. De zwartste nacht en lucht, het wordt je leefde is speciaal voor die beton. Ik hou van die, als een schreeuwer van zijn pen die net van mij. Ik word nog dronken van die stem, kunde net bij. Maar dan is me weer leefde, geen wat een game. Ik denk dat ik doe ben. In de morgen. Roeps nog eens rustig, Jimmy on, ja dit is het leven. Ja, gisteren maar een morgen, ik had net zo. Maar nu haast het bij me, bracht het wat je leefde, speciaal voor die beton. Ik hou van die, als een schreeuwer van zijn pen, die neer van mij. Maar ik word nog dronken van die stem, kunde net bij. Maar dan is me weer leefde, geen wat een game. Ik denk dat ik doel ben. Ik hou van die, als een schreeuwer van zijn pen, die neer van mij. Maar ik word nog dronken van die stem, kinderen net bij. Maar dan is me weer leefde, geen wat een game. Ik denk dat ik de volgende ben. In de morgen, groeps nog eens rustig, Jimmy on, ja dit is het leven. Ja, ik juist maar een morgen, ik had net zo. Maar nu haast het bij me, bracht het wat je leefde, speciaal voor die beton. Het wat je leefde is speciaal voor die beton. Het wat je leefde is speciaal voor die beton. Oh, dank u wel. Ik zie hem even op een heg te brengen thuis. Ze zit hier in de rietcel al hier onder snert. Dus ik hoop dat hij hem thuis ik word eten ha. Maar ik speel gewoon terug voor hem. Ik ben bijna als bouwvakker zo, hoe zei hij altijd, voor
Dus een paard door de wieken wit, in weekend zwart. Nog hield ik rust, wat er makkelijk was. Je leert het werk van zijn uitheid, zijn geven bullen, wie zijn ark, maar zijn ark leert. Fieste gauw, dromen de lippen in de bouw. Voor de bakerstijger wie vanavond de familie steekt. Voor als dit hout, maar er zijn die brutsen, die staan er hoog en maken van dat hout een kriesbrood. Doe ik kleer, mijn squallen weer. Laken de takkomst, met al oren, wat ik waard om als Griekse moes. Bij een bureau in gemeentehuis. Na een weekend, ik het travel home. Je hier door, hartstikke neer. Ben net te diepe, wat zo lang zit. Onderhaast een Vietnam zit. Oerpakken stijger wie van houdt. De familie steek, maar als dit bouw houdt. Maar er zijn die brutsen, je staat er hoog. En maken van dat hout een creëersbureau. Ik maak een leider van dat bureau. Ik kocht een hamer, een spoors, een steen. Mijn ex-collega's ben nou jaloers. Nog terug nog van het gemeentehuis. Oerpakenstijger wie van houdt. De familie steek, voor als dit bouw houdt. Maar nu zijn die brutsen, je staat er hoog. En maken van dat hout een creëersbureau. Maken van het hout een creëersbureau. Maken van het hout een creëersbureau. Nou, mensen thuis, ik had er ik beeld bij. Ik zal even naar je zwaaien. Dat is die camera, wat lichtje in band. Dus dat is wel mooi. Ze zijn nog heel die douane, de jury die is er ook in parteer. En zodra er witte reek uit de jurykamer komt, dan let het witte. Dan ga ik pauze. Ja, dan is het lekker om eens net. Wat een leeftijd wie het een pronkje. En zeg man, haar naar. De vies is zelf nog zo strak. Dan komt ze goed mijn vader dij. Ze had een hele regen opties en de meeste overbreed. Maar die night die 10 bouwt binnen, die ben voor mij en nog ben ik. Ze zit op na het jure sloffen en ik zie alles nog goed nee. Het ding is net te vol, dan krijgt ze nog een beetje mij. Zo'n boete komt net joost, dat is de ronde binnenin. Daar is rondplak van familie, ik heb er bij zelfs op de mee. Daar zit ze nou op marktplaats, al is mijn pie niet uit. Want ik ga in krappen hier, toch zie je wat op haar teller zet. Ze zit op na het jure sloffen. En ik zie alles nog goed nee. Het ding is net te vol, ik krijg ze nog een beetje mij. Tjen een keper, sinds ik eerlijk. Krijg mij dat ze is verkocht.
dat die dikke dieselmotor meer van mijn naam dan vierde brouw. Ze steekt op naar het jure sloffen en ik zeg alles nog goed nee. Het ding is net te vol, dan krijgt ze nog een beetje mee. Ze steekt op naar het jure sloffen en ik zeg alles nog goed nee. Het ding is net te vol, dan krijgt ze nog een beetje mee. Waar haar leeft die biedt een pronkje en zeg monnig mon aan. Dank u wel. Ik ga ze thuis ook al klappen. Het gaat hartstikke best. Dan kom je gewoon terug met je heen. Ah, ik ben je hem sprekbuis, hè. De mensen kunnen hem net praten, die hadden thuis nog, maar ik kan wel wat hoe je hem zeggen. Ja, ik ga gewoon smakken naar je wordt, dus dat kunnen we snel lezen. Zie wat ben in de wanted van een mooie meid die iets daar. En zie is elke vrouw die het naast me lijkt. Ja, zie wat ben in de wanted van een mooie meid die iets daar. En zie is elke vrouw die het naast me lijkt. Nee, zie hier net tot leeuwen. Zie het leven hoe hakai. Oh, zie is elke vrouw die het naast me lijkt. En je wagen alle woorden, over je tongen nog zo raar. Zie hier toe vertrouwen, maar voor een trouwen zelfs een grap. Ze brekbaar als een blom, maar mijn poten uit de klaai. Wie zie elke vrouw die het naast me lijkt. En haar stem klonk als een veske, wat in Holland net verleurt. Oh, ze is ook lied wat in mij zit. Ja, ze is ons zelfs op het ritme van de zoonste simmerhut. Oh, ze is ook lied wat in mij zit. Zie wie toch vorig iets bevangen, werd toch binnen zelfs verdreund. Dat ze laken kan de zinnen, wie je buiten niet in je bleu. Nee, ze is een dirigente, werd toch ook een liederlid. Oh, ze is ook lied wat in mij zit. Zie je snees mij om een bakje, je hebt naar met haar koeierieën. Oh, ze is alle vreunen die ik hier. Ze zegt er de rotzooi heen, ja, ze wist wat ik echt wie. Oh, ze is alle vreunen die ik hier. En alle hollen draaien om, dat ze bij een baddelroem. Maar ze biedt van haar oog, dat ze ergens wordt van voen. En je vjocht van de leefde, als het even neder weer. Oh, ze is alle vreunen die ik hier. Ja, zie waar ik ben in de wanted van de mooie meid die iets daar. Normaal ik heel lange verhalen tussen kan maar ik speel hier nog maar mooi trol, ja. De woning. Er is een kriete in Friesland waar een wichterbeen bloeit. Waar op een beenbal een twam bij graag groeit. De mensen ben rustig, zo de kat uit de beem, maar zit de kat op de grond. Dus is een kleer van die steen. Er is een kriete in Friesland, er zit een handel in het bloed. Alles is daar te keer, praten kan ze daar goed. Level iets mezelf baas, een grootvader nooit. Wat in de net kind, dat komt daar vader kort.
Neem me mee naar de woorden dat wat ik het liefst ben. Naar het loon van mijn orden, daar krijg ik een goed zin. Breng me weer om naar je plak, uit het lippen mee voelen. Neem me mee naar de woorden, naar mijn buitengrond. Er is een kriete in Friesland, een onverneemd. Op het zand tussen pingo's ontkomt haar een neemt. Van jaren en seizoen, het sterrende weer. Zonder nijs uit te worden, krijgt de krant het pas weer. Neem me mee naar de woorden, daar wat ik het liefst ben. Naar het loon van mijn orden, daar krijg ik een goed zin. Breng me weer om naar je plak, met de lippen mee voelen. Neem me mee naar de woorden, naar mijn buitengrond. Er is een kriete in Friesland, ze smoken en zagrien. De singels mij elzen, al hier een 16. De spit keert het veen, ze binden net meer. Maar het werk bij de boer, het is nog heel tijd net klaar. Naar de woordbjentjes gaan, de scarrionsjes waarom. De insies maat vast, stukjes maat van het land. En werd in de vraag, ik ken nog kom. Ik bloe een tiel van die woorden, ik kom altijd weer aan. Neem me mee naar de woorden, daar wat ik het liefst ben. Naar het loon van mijn orden, daar krijg ik een goed zin. Breng me weer om naar je plak, uit het lippen mee van. Neem me mee naar de woorden, naar mijn buitengrond. Neem me mee naar de woorden, daar wat ik het liefst ben. Naar het loon van mijn orden, dat ik ook zelfs niet meer ken. Wil ik weer om naar je plak, uit het lippen mee voelen. Neem me mee naar de woorden, lees me daar. Lees me daar in de grond. Dank u wel, dank u wel. De mensen thuis het worden even in het seniorcentrum. Hier in Boedenpast. Ze zijn er ook in parteer. De Ron Krettel in een lul kut. Dus ze zijn net helemaal met elkaar in, denk ik. Maar ja, de beste hier bij de gemeente wel went, toch? Net. Dat jij hier zat, toch? Ja. Ik wil hem goed drinken. Ik zie hem thuis even vertellen hoe het is, hoe het leven nog eens omweer. Ze is maar omstekeerd. En dat is ooit door de Friese Academie goedkeurd als wet. Dus dat kan ik in het dictaatberoep worden, het zie je. Als ik het oordwam mocht. En die ik alles zo. Stapte ik in een zeel vol mensen uit de kist. Op een feest, met gebak en de juiste muziek. Al die bloemen en die vrienden het meest. Ik hier voor een huis en een groot kapitaal. En ik loerde thuis wat naar een wiefke van de zwaar. Een dikke Mercedes die bracht me de plak. En de beste bazen die kreeg me net barren. Omstekeerd, alles zo door mijn lippen maar omstekeerd. Omstekeerd, van doek naar dom, ja ik word wel los. Omstekeerd, mijn hiërarchie van gries en mooi donkerbruin. En ik werd voor directeur van een grote fabriek. Mijn burger, die werd stadig omgeven. En ik begon mijn succes in de muziek.
Eén keer in het jaar, wat zo'n keer in een week. En ik wat starig over gek op mijn vrouw. Ik pafte een pakje dijs. En ik dronk whisky als wetter. Want longen worden schinnen. En een kater komt net koud. Omstekeerd, alles zo door mijn lippen, maar omstekeerd. Omstekeerd, van toep naar dom, ja ik word wel los. Omstekeerd, en squallen dat wordt een makje, als het alles al wist. En die jas van het lippen, dan pak ik meer rust. Ik roep om eens mij, maar als ik kleer ben met skieten. En nu zijdelijk alles betalen en die vindt het wel best. Ontdekt nog een flesje. En dan is het gebeurd. Nog even een jonge mannen in het lief van uw man. Ik op van een centimeter als 50 naar je millimicrometer. En het laatste wat ik ja, dat is uw huid. Ziet stil, ja. Je zit er heel even, ja. Je leidt wat links in de hoek een kolen jonkje worden. En ze hebben de Marcel nemen al even wat mooie namen, hè. Maar het zou te mooi wijzen dat er nog eens live de spullen dat bij het Fries dicté. En dat hier het zelf van de gemeente Garspelen. En dat het echt een live uitstuurd wordt op de VO nog even. Wat zou dat mooi worden? Omstekeerd, alles zo door mijn lippen, maar omstekeerd. Omstekeerd, van toek naar dom, ik wil toos. Omstekeerd, omstekeerd, alles zo door mijn lippen, maar omstekeerd. Omstekeerd, van toek naar dom, ik wil toos. Omstekeerd, omstekeerd, alles zo door mijn lippen, maar omstekeerd. Mijn dobber schijt hij vaak onder water. Ik kan er al dat ik zwemmen kon. Dat dacht dus net omhoog als volle later. Al wist ik dat het mijn plaak weer zo. De steiger wat het sjerk van mijn vrienden. Miljoenen in uw zeils en in uw kool. Bootje werd bij urenlang in dreunen. Dat bracht u zin tegen zijn onder in ons door. In de Gouden Zee, met mijn plak. Kom ik dus in een kanaal. Zat het drinnen in het zwierte water. Vogels die net vreetje naar het verhaal. De eerste dag, hier daar van de flessen. Duitse bootje, watervrij gauw mee. Filters plunnen meestal in het pakje. Maar stoer waar wie het spultje huis wil kleed. Mijn fiets, mijn brommen, zelfs mijn eerste auto's. Stieren dagen ongeveer parkeerd. En op dat plak waar ik nog wel te zeggen, daar heb ik een heel soort levensles van leerd. In de Gouden Zee en mijn plak, kom ik dus in een kanaal. Zat het drinnen in het zwierte water. En vogels die net vreetje naar het verhaal. En is de kop leeg en ik werd vierde. Vierde in die hudde grote vracht. Weet hoe langer ik daar ben meer langje. En dat jonkje wat zag van het visje had.
eens even naar mijn plak. Kom ik dus in een kanaal. Zat het drinnen in het zwierte water. En vogels die net vregen naar het verhaal. Nee, vogels die net vregen naar het verhaal. Nou mensen, thuis, het wordt nog steeds spannend. Nou, dank u wel. Hoe zult het met steen? Wat denk je? Ja, maar het haast om het laatste. Tineke, wie stond best wel haast kleren? Of, Ja, er wordt ondertussen wordt even, dat ik de mensen tussen even informeren, hè? De spannend mensen. Dirkje, jongen. Dirkje, ben je er haast klaar voor? Nee, oh, dan ik kan nog even terugspelen. Het volgende versje, dat gaat door Elvis Presley. En ik ga alles over Elvis uit mijn jeugd verwerken kind in dit versje van Paul Simon, Graceland. Weesterende blusk, zijn warme stem, zijn prachtige gitaar. Ik zong alles door tot mij, elke LP op mijn fiets droog het minnewaar. Ik woon in Graceland, Memphis, Tennessee. Ik woon in Graceland. Te gaan op een fiets in een vleenter, oh dan ik naar Graceland. Mijn neef spaarde alles en die jas en films, denk ik hoor een meisje. En wat ik daarvan mij kreeg, dat zit nog altijd in mijn leven. Ik woon in Graceland. Ik wat binnen doet er stoel. En ik al is dat afval, en ik al is het afval dat ik jong. Het is misschien toevallig, maar ik ken het allereerst mijn eigen gang. Zien loon, controleren naar het hart. Tenminste, dat is wat er die een hart. En dan doet het daar nog altijd door. Oh, ik woon in Graceland, Memphis, Tennessee. Ik woon in Graceland. Op een fiets in de planter, oh dan ik naar Graceland. Mijn man maakt alles aanpakken van die bloesjes. Ik rond het liefst in zo'n bloesje. En wat ik daarvan mij kreeg, dat zit nog altijd in mijn leven. Ik woon in Graceland. Wie zeilde naar je kul? Voor mijn gevoel nog net zo heel lang leeg. Waar ik mij return to sender one en toch, dit is wat ik het allermooiste vind. Ik dacht van ik ja, dus in Graceland. Zien loon, controleren naar het hart. Tenminste, dat is wat er die een hart. En dan duurt het daar nog altijd door. Oh, ik woon in Graceland, Memphis, Tennessee. Ik woon in Graceland. Te gaan op een fiets in een planter, oh dan ik naar Graceland. Oh, Graceland, Graceland. Ik ga in aan de Graceland. Dank u wel mensen thuis. Tineke had even het.
Ze zijn met de laatste douane, maar ze checken daarna nog even de eerste. Omstekeerd, zeg maar. Ja. Oké. Oh ja, er wordt nog even een hercheck dienen. Oh ja, dus ze weten wel wat zwier onder ons staat, dat weten ze tussen. Dat has al even het kaf van het koren is skift. Ja, nee, baas genoeg. Dus mensen, het wordt nog even spannend. Dat doe ik voor je nog even, dan kan je zien hoe dicht het taalgebied, het Engels taalgebied bij het Westerenders leidt. Want het volgende versje, dat is in Amerika een train song. En hoe zou het in de Westerend heten? Inderdaad, een train song. Is het warm als een trein door de nacht? Doe nog volle heuvel door mijn holle. Wie de oxen die net zei, zeg net hoe het er nog hij. Maar neemt er nog die samen mij, hoe kom ik nog door deze dij? Maar als whisky zelf niet door, waar is het knapje van het licht? Ik wil net tot die missation. De wiksel die omtrok door mijn kracht. Die sneltrein die wordt te volle. Hier is alles via de joer. De vlag wordt die zelfs terug het vuur. Nou blikt die leer de dagste duur. En ik hier is net meer zo stoer. Maar als whisky zelfs niet door, waar is het knapje van het licht? Ik wil net tot die missation. In de rails door jocht en sloot, de trein met de kust door de bocht. Je smijt met mij op deze toren, als is alles om en Ik ging over het spoor zonder vracht. Du hast een kaartje, maar du mag zelfs willen. Staat nummer 1, wie kind ervoor? Ben toch beter als die hoort. Ik ken af je door mij al koort. Dus ik die show en ik ben smoor. Maar als whisky zelf niet door, waar is het knapje van het licht? Ik wil net tot die missation. Hoe is mijn leven om en om? Ik hoop je had een versje, liever door. Ik krijg het seintje nog 4 versjes. Moest even checken dat ik op 5 tellen kan. Oh, dat weet ik. Beste mensen tussen, wordt het nog 5 minuten. Vaak succes, achterover een duurles. Ze namen alles wat ik hier. Ik wist net meer waarvoor ik stier, maar ik stier alleen. Keer op keer en alleen maar staan, dat voel ik nog net. Oh, Berenburg, doe me trouw naar een slok van die 40-jarige vrouw. Het begon betiert, maar zwarte geld die tocht alleen voor haarzelf. Een keertje haar gedekt bezocht. Hier na hier keer al haar nog. Al ik voel die vierste broek. Die ding wie was, die voeg je in leven op. Oh, Berenburg, doe me trouw naar een slok van die 40-jarige vrouw. Wie duwt zijn krieg aan hem erbij. En dat gezelst de niet voor mij. Nienke hier net bij muziek. Sjoukje mist de romantiek.
wie ik de deksel, wie doet die pot? Die een ding wie wist, ze maken me kapot. Oh, Berenburg, blijf me trouw naar een slot van die, wie de ik elke vrouw. In het reden licht, hakkers leefde kocht, maar dat is alles mij. Kreeg ik die nog. Op Tinder kwam ik Lutske Chin, die van de app wie haar dorst en min. Dat wie op mijn sinternuut, één ding wie wist, voor mij niet werd een tuut. Oh, Berenburg, blijf me trouw naar een slot van die, vierde ik elke dag. Maar die vrouw die liet een misasje, dat ik de rijk bij zonder ken. Ik fluit je nou de hele dag, als ik daar maar een slokje krijg, want ik stie alleen keer op keer en lenner steen, dat wil ik nog net meer. Oh, Berenburg, blijf me trouw naar een slok van die, vierde ik aan de vraag. Oh, Berenburg, blijf me trouw naar een slok van die, vierde ik aan de vraag. Oh, mooie flessen, trouw mij mee. Pas bij de glasbox schiet ik van die. Dankjewel, dankjewel. Ik denk dat ik niet hier de wang ken. Ja, dat is een protestlied. Speciaal voor Witske. Witske Poelman, je presentatrice, die had nog wat connecties in Volendam. En ik ben nog wel eens vaak vergeleken met Jan Smit. Ik kan nog mijn naam lezen. Maar als ik dan ergens kom, dus is Marcel, is dat een nummer van Jan Smit. En het kan wel een hele beste jongen worden, maar ik ga me nog te wat van. Ik denk ook nog een protestsong doodje in Jan Smit. Misschien houdt het dan op. Ik speel het toch heel lang. Al lijkt de rock'n'roll wel home. Vooral mijn vrouwje, het een wilde rit. Maar van alles wat ik deed, weet het meeste wat er weer. Had ze vregen, kist toe ik wat van Jan Smit. Dan zei ik, nee, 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 1000 keren nee. Maar hier die vent en hier de dikke hit. Ik wil alles wat man, zelfs van Danny Christian. Maar ik doe echt je nummer van Jan Smit. Ik ging naar Amsterdam om te spelen op het Dam. Op een pleintje, wat ik net gauw failliet. Ik speel op fysiek, ik hier zelfs koninklijk publiek. En die vregen, zeg Marcel, jongen, nu je toch bent, hè, zou jij voor die Maxima voor mij ook een nummer kunnen zingen? Ze houdt zo van die palingsound. Een nummer van Jan Smit zou geweldig zijn. Nou, ik zei, nee, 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 1000 keren nee. Maar hier die vent een hele dikke hit. Ik wil alles wat waan, echt van Johnny Jordaan. Maar ik doe echt je nummer van Jan Smit. Die voor een groot bedrag, in de winter in Gerlach, in de zeel waarvan ik de namen net meer weet. Elke nieuw zong mij, zelfs meiden naar je dij, want ze rapen, we want Jantje Smit. Maar ik zei, nee, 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 1000 keren nee. Al hier die vent een hele dikke hit. Ik wil alles wat doen als wie ik neer zo veel kan. Maar ik doe echt je nummer van Jan Smit. Je krijgt in boetenpost, kamer 12. Leuke vrouw in de middag. En niet meer raar, voornamelijk heel zacht, al een tit. Maar wat wil ik graag? Maar hoe kwam er nog een vraag? Was toen eerst wat voor uw jongen van Jan Smit? Dus ik zei, als de nacht verdwijnt en de zon weer schijnt, als ik jou zo zie, klinkt een symfonie. En je weet hoeveel ik van je hou. Heel mijn hart staat open voor jou. Dank u wel, dank u wel. Ik zet als eindbesluit hier in de Rietzel, ik zal even een heel ingewikkeld nummer doen, dus het is even een kapje erbij.
Het is een soort dicté. Want u kiest namelijk de paken van die cels worden zonder dat er dingen gebeuren die voor de wet net mij of kennen. Het zie ik de paken van mezelf. En om wijze 3 kwijt binnen, hindert niks, muziekje weer op te pakken. Het is al even in, doe ik zo'n 23 weer. Ik moet het doen, widow, voor mij ik voor het hekje stier. Mijn dochter lieke auto's mee en die werken als model. En die zeggen, dus hij wil zitten. Dus ik tot wat gauw stel. Zo wat dus hij mijn squanzoon en toen kwam ik in het nauw. Mijn bonusdochter wat met mijn want ze wie huis heid zijn vrouw. Nee, wat er boel je kan er willen en alles waar gewoon. Maar dat verhoren al wat, doe ik heid wat van een zoon. Die lietse jongen wie ik voor de zwager van mijn heid. En daar trok ik mijn omke, wilsterheid ietsje misheid. Omdat mijn zoon mijn omke blikte, kwam ik in de klem. Want die dochter wie ik mijn heelzus en die widow mijn stiefman. Ik kan je vertellen mensen thuis, je herinnert zich dat zoals al wat beteutert. Nou, we zijn bezig een paar heel kwijt. Dan muziekje erop te pakken, oké? Doe eens heid ik nog eens heid wat, hak hem uit het teeg verlen. Mijn heelbroer, wie ik mijn pakencezer, mijn bonusdochters ben. Mijn vrouw is trouwens echt nog eens de stiefman van mijn heid. En daar trok ik mijn beppe, wat wel wat gevoelig lijdt. Ik ben dus een bandsband, wils mijn vrouw een beppe is. De akkoord prakaseren en van één ding ben ik wis. Mijn stambeem dat is vast, de vreemdste van de vraat. Want ik word als mijn eigen paken, mij mijn beppe oud. Ik ben de paken van mezelf. Paken van mezelf. Ja, ik weet het klinkt wat vreemd, maar vreemd is echt wat wel bent. De paken van mezelf. Ik ben de paken van mezelf. Paken van mezelf. Ja, ik weet het klinkt wat vreemd. Vreemd is echt wat wel bent. De paken van mezelf. Dank u wel, dank u wel. Ja, daar komt de jury, jongen. Daar komt de jury, jongen. Ik kreeg het, ja, ik kreeg een berichtje terug van de mensen thuis. Ze zijn nou wel heel benieuwd. Het wordt wel heel spannend maken daar. Nou, hier nummer. Oké, daar is ook een heel kwart nummer door aan mensen thuis. Want hoe jij er gekleed bent, hoe jij er op de jury hier zit. Nee, ik doe ook nog even een gospeltje over een hondje. En dat hondje dat redt het net, dat gaat hartstikke daar. Ja, nee, maar het os is te zielig. Want er ben ik mensen die houden van hondjes, die kunnen even 2 minuten de vingers in de heren doen. Dus best echt dierenliefhebber, zet hem even op zacht thuis. Ongeveer 2 minuten. Minder, zien bonken lezen nog, maar krijgt onder de grond. O Heere, jou een plak. Johanna nooit zijn hondjes jong. Oh, zus mijn hond. O Heere, dit is minne. Dus dit zijn hondje. Dus dit zijn hondje. Dus mijn hond. Ja, o Heere, dit is minne. Dus dit zijn hondje. Die dek van mannen. Zeg maar daarvoor. Oh. Hij had het je poet baast van. Dus hondje minder. Dus hondje minder. Dus mijn hond. Ja, hij had het je poet baast van. Dus hondje minder. Maar om jouw tjerke had het nog liggen.
Minder, zien bonken lezen nog, maar krijgt onder de grond. Oh, hier in jouw plak, Johanna nooit aan ontjes jong. Oh, zus minder. Nou, band hem naar zijn jochje, dat is dus minder, dat is dus minder. Is minder hond, ja, nou band er naar zijn jochje, dat is dus minder. Oh, de Heere, die had hem nog dags vol. Minder, zien bonken lezen nog, maar krijgt onder de grond. Oh, Heere, jou een plak, Johanna nooit zijn ontjes jong. Oh, ze is minder. Ik sliep nachts aan het buiten, droog goedje minder, droog goedje minder. Jong minder hond, ja, ik sliep nachts aan het buiten, droog goedje minder. En dat ik weet, dat jou ik plak haar, voor een strieën minder. Minder, zien bonken lezen nog, maar krijgt onder de grond. Oh, Heer, jouw plak, Johanna nooit zijn ontjes jong. Oh, ze is minder. Oh, ze is minder. Oh, ze is minder. Mensen, dank u wel voor het hartje tussen en ik jou het wordt er een beetje kapot aan. Dank u wel. Ja, beste mensen, we winnen weer. Maar joh, had je net verveeld, had ik wel in de gaten. Marcel Smit, beste mensen. U is wat, jongen. Geweldig. Dankjewel, Marcel. Nou, we zijn er eindelijk uit. En ik weet wel, het is een cliché. Ja, hoe schreeuw je dat in het Fries? Van het weer een hele drege put om dit al in je nuit te zien. Ik wil heel graag even een applaus voor uw groepcorrectoren en de jury. En de groep daar op de achtergrond. Wat een putwerk daar. En dan zou ik nou heel graag de voorzitter van uw jury hier bij me hebben. Pieter Duif. En ik zie het hem erg achter. Ik zei, we zijn live, we moeten eruit komen. En hij zei, nee, het maakt wel goed. En ja, dat is extra. Pieter, vergeleken met vorig jaar. Nou, we gingen zelfs als jury viering voor al dat dicté van Arjen Sjoen. En toen dachten we, dat vonden we graag, dat het net dreger was zoals vliegen hier. En daar had Arjen hem keurig aan houden. Het wie nu zeggen net dreger. Maar bij de correctie minder dag meer flaters alsof we tocht hingen. Dus er zijn dictées met een heel soort flaters, maar het gaat net om een flaters, het gaat zelfs om mij doen. En vooral ik dat je joggen dat meestal zo volledig best door op het schreeuwen in het Fries. En er wordt een applaus jongen aan de correctoren, maar ik vind dat je hem zelfs wel beapplaudisseren kennen. Ja, dat is... Nou, dat denk ik ook. En daardoor het vanzelf ook vaar. Het voortsterken van uw Friese taal. Dus, nou ja, ik ben heel benieuwd. Maar ja, nou moeten we dus de nummer 1 onder mij draaien. En ik denk dat we maar bij draaien beginnen, dacht ik. We beginnen bij nummer 3. De verschil tussen draaien en 2 wie net grut. En daarom had het ook wat langer door, want we willen geen naaipraat hebben. We willen een beetje in vrede, jong, de tweelicht teltjes jaren kennen van Arjen. Nummer 3, wie het Sibbe brengt, man, met tredjen. Sibbe brengt, man, kom maar uit, vader. De meeste, ja. Als er op één plak wat minder knoeit hier, dan hiet een ex-equo west met nummer 2. Ik zal even de bronzen medaille die mij jou oorhandig je, Pieter Duif. Geweldig.
Nou, wethouder Brinkman, mij een stemblauw. En dan gaan we naar de nummer 2. Ik zei al, het wie hasten ex-equo, Femke Meinersma. Dus, nou weet ze echt hoe volle. 12. Femke Meinersma, rietslid. Wat is Friesland? Femke? Het wie echt zo. Ik heb nog langer, dus ik ken hem zo. Geweldig. Het wie echt zo, zei mij. Zei Femke, ja. Wel, nou ja, nummer 1. Nummer 1, het verschil wie tussen 3 en 2 net grut. Het verschil wie tussen 2 en 1 wat grutter. Een verschil van zo'n flaters. En het is zo dat volkje Jetres hier komen mij. Volkje Koster, beste meisje. Ze krijgt net zo'n ding om. Ja, die krijgt haar nek om. Ja, ik denk dat dit mooier is. Ik steer er even tussenin. Jo, mij wel even... Volkje Koster, Tiegel ook wezen, mij ver die beker, mij in huis. Takken me je beziekje hem dus te houden. Alsjeblieft. Geweldig, nou Volkje, ja, wat ging er door je heen? Dat vreeg je dan, hè? Nou, iedereen die toch... Oh, dan krijg je eerst even een medaille. Ja, zei het. Hij doet winst het wel, maar ik denk het mag nog wel. Het mag nog wel even, ja. Ik ben voor Anne Douwe wel een beetje benauwd eigenlijk. Ja, vanwege zijn Friesk of om oren? Vanwege zijn Friesk. Vanwege zijn Friesk, verder net, ja? Maar nou ben ik wel benijd. Er zit wat woorden in dat we toch, nou, dat weet ik eigenlijk net. Hier is toen zelf ook momenten dat je toch van, ho, wacht even, dit weet ik eigenlijk net. Ja, dat zie ik fout. Oh, dat hier is fout. Ja, want ik zeg even, nee, hier is er net fout. Nee? Maar dat bij OE of u mij een dakje. We zullen de deskundige even vragen. De jury had altijd gelijk. Nou ja, nou weet we nog net wat het is. Maar dat helemaal niks. Je had de tekst denk ik nice in beeld. Nou, beste mensen, we zijn aan het eind van dit Frieske dicté 2024 van de gemeenten Noord-Friesland, Achtkarspelen, Tietjerksterdeel en Dantemerdeel. En het weer denk ik weer een groot succes. Ja, Brinkman vindt dat echt, denk ik. Ja, dat zal wel. We hadden van genoten hier. Ik wil iedereen die ja, foto's, we doorgaan de fotomoment. Iedereen die aan dit dicté meewerken had op de achtergrond, op de voorgrond. En vooral de deelnemers ook. En ik zou graag Arjen Dijkstra hier nog even naar voren gaan willen. De schrouwer echt bedankt. En de jury en Marcel vanzelf. Een heel mooi vers. De rest wie echt leuk. Dus daar ben ik wel... nee, daar ben ik heel blij mee. Ik denk dat we sinds kennen dat we in deze Frieske weken hier met dit Frieske dicté echt heel bot uw best die in haar voor uw Frieske taal, voor uw memmetaal. En ik kan alleen maar zeggen, tak om hier. Ontjen, dank u wel. Squastienregen en pelletkachel onderhoud? Kom inspiratie op dwaan in uw warme showroom in de Westereen.